Yo mensen van Hugo Gaming NL, welkom bij een nieuwe video van GTA 5 Online en hoe je de wielen van de normale wielen, de stokwiels, kleur kan veranderen. Eerst wat je gaat doen is naar de Nissan's Custom rijden en naar de wheels gaan. Zoals je ziet, dan klik je gewoon naar wheel type, ga je naar high end van je wiel en dan klik je gewoon de eerste om ga je het niet te gebruiken. Bij de wielcolor kies je de kleur die je wilt. Ga je terug naar de wieltype. Zet je normale wiel terug, stokwiels. En zoals je ziet, heb je dan een andere kleur op je stokwiels. Dit was een korte video. Een beetje voor. Dit kan niet met alle auto's, maar bijna wel met alle auto's. Ik kan proberen. En ik probeer vanaf nu elke dag te uploaden. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie de video leuk vonden.